Nou ja, Grauw is natuurlijk ook, vooral bekend om die geweldige haven dit hier. Hè? Dus ja, heren, zo, dit is dan de haven van Grauw. Ik meen dat Grauw een volle grotere haven hier, maar dit valt me wat aan, dit is een haven. Deze? Ja. Ja, jammer hè? Ja. Dit is net een haven, dit is de baai. Oh, dit is de baai, dit is ook steeds nog de baai van Dit Grauw? is de baai, dit is de haven net. Oh, ik denk, dit is hem al. Helemaal Maar ongrauw. bij de Marwijk hebben we een haven, zie je net. Nee, dit is net representatief Dit is voor een het groppe, haven. joh. Dit is een groppe. Ja, dit is een groppe, ja. Maar het bootje ligt wel al, maar ja. Ja, ja. Beetje Dit is miniatuur met ligt mij het uit de wel. hoelen, ik bootjes, maar ik een haven. Zo, goeie. Ja, goeie. Welkom even vanuit het prachtige Grauw hier. Ik ben ook op het marktplein hier in Grauw. Tja, ha goeie. Zou ik je vragen je mij? Ik maak je nou ook in een filmpje. En dan vreeg de meesten op stad even wat ze met douane binnen. En ik vreeg me, oh, ben je nog echte Grauwsters? Nou, wat ben echte Grauwsters? Nee, meestal ben je in Grauw. Wij waren in Grauw, ja. Dat vind je ben wel. Oké, ja. Ben je weer geboren dan of niet? Nee? Nee? Nee, dat niet. En wat voor dorp is Grauw nou? Grauw is een mooi dorp. Gezellig. Ik rond deze tier nou... Ja, maar werd het om deze tijd wel gezellig. Hoe leuk dat het hier is? Ja. Aardig volgens mij. Ja, kom je hier in Grauw? Ik ben een grauwster. Ben je ook nog een echte Grauwster? Ik ben een echte grauwster. En wat is nou het echte Grauwster gevoel? Nou ja, ik ben hier geboren en getogen, dus ik denk dat dat het grauwstergevoel is. Wij zijn een filmpje over Grauw hier en ik zei ja, ik wil zien wat hier te beleven is. Ik denk, wat houdt hij weer bij jou? Ja, maar ik ben geen grauwster, dus ik kan je weinig over grauw vertellen. Ja, dat hè? Ja. Wat dan? Waar kom je bij dan? Ik kom van Jezus. Jezus. Oké. Dus je weet niks van Grauw? Nee, ik kan je weinig over grauw vertellen. Ja, dit is dus Grauw. Normaal is die knijters, stampen ze druk. Hallo meneer, mag ik je wat vragen meneer? Nee. Oh, daar nou hang je uit hier. Dit is een zien. Nou, goeiedag even. Je bent echt Grauwster hangjeugd dan net? Ja, zeker. Ja? Ja. Is het een beetje leuk in Grauw of net? Nou, nee. Nee? Wat dan? Wat is er mis met Grauw? Of wat is er net goed? Nee, is wel leuk hoor. Ja? Ja. En wat win je met Wano dan? Deurtje bellen. Deurtje bellen? Ja. Oh, is dat nog een dingetje weg? En welke het wat? Wat het wat? Zo. Nou, leuk man. Dat is ook gezellig hier, hè? Hikke en Tijn in Grauw. Nee, Nee? nee. In Leeuwarden ben ik geboren. Oké, en wat had je dan van besloten om naar Grauw te gaan? Sinds wij trouwen, dat is meer dan 5 jaar geleden, toen wilden we eigenlijk een eensgezinswoning hebben. En toen zijn we naar Oké. Reduzum gegaan. Oh, Dat is wel dezelfde gemeente. ja. En mevrouw loopt slecht en toen waren hier die appartementen te koop en zijn we hierheen gegaan. En als je nog een tip had voor mensen die naar Grauw te gaan, wat is dan vooral doen? Het museum bezoeken voor de burgerbevolking. De grootste bunker van Nederland. Oh, hier in Grauw? Ja, aan de buitenkant van Grauw. Oh, dat is niet eens. Nee, 1100 vierkante meter. Oh, bunker? Ja, Oh, dat was van de Koude Oorlog. hier in Grauw? Oh, Ja. nou, dat wist ik net. Nou, best wel. Ja, nou even niet, maar dan is hij de eerste Ja. zondag van de maand is hij open altijd. Dus, En in de vakantie wat vaker. Oké. Je bent er ook geweest? Nou, ik ben vrijwilliger. Oh, zo, oké. Ik maak reclame. Je maakt nog reclame gewoon. Ja. Maar groep 8 dus. Ja. Dus, nou, leuk, denk ik. Ja. Ja. Ja toch? Hier in Grauw, zit je in Grauw op squallen? Ja. Hoe heet die squallen? De Night Jib. Hoe? CBS Night Jib. Nike? Night Jib. Oh, Night Jib. Ja. Ja, het Night Jib. Ja. Weet je, maar dat klonk wel eens in het boeteloos. Maar oké, leuke squallen, Night Jib. Ja. Jawel. Oké, wat is zo leuk om dan? Tientjes pesten. Wat zei ze nou? Oh, du bent een pestkop? Is er nou een zogenaamde pestkop? Of Nee, grapje. Nee. Nee, je bent net echt een Grauwster? Nee, er zijn weinig Friesen met een zachte G, zeg ik altijd. Wat zei je? Er zijn weinig Friesen met een zachte G. Ja, dat is waar. Ja. Maar praat je ook Fries dan met een zachte G? Kun je ook Fries praten met een zachte G? Nee, want ik krijg de woorden er niet goed uit. Nee? Nee, dan voel ik me net zoals Chinees die Engels spreekt. Maar hij je wel eens bezocht? Ja. Ja? Ja. Oh, ik ben wel heel benieuwd nou. Nee, want dan beginnen ze allemaal te lachen. Dat dacht ik. Ja, maar dat is leuk. Doen we net.
Dat doen we net. Je me nou de hele tijd achtervolgen of wat is het? Nee, wij gaan precies dezelfde weg naar huis. Oh zo, ja natuurlijk. Dat is heel toevallig natuurlijk wel. Maar ik wil vragen meneer. Ben je een grauwster? Ik maak ook een video over grauw. Ik ben wel grauwster, ja. Ja, maar ben je ook een echte grauwster? Wat bedoel je daarmee? Ben je hier Hikke en Tijn? Nee, maar ik ken grauw van al het allereerste begin. En wat maakt een grauw nou zo bijzonder? Nou, zijn taal, hè. Het waren altijd zijn dat, ja, in grauw praten ze het beste Fries, hè. Ja, dat wil wel eens zijn, hè? Dat had ik wel eens. Ja. Dat in grauw dan praat ze het beste Fries. Maar waarom? Waarom? Nou, ze zijn geïsoleerd, no? Ja, ja. En hier dus een eigen wudden ik, ja, daar toch. Ja, dat ben ik nou tegen om grauwster geweest te worden. Goeie meneer, maak je over vrije? Ik moet net op een foto. Nee, net op een foto? Nou ja, dan doe ik net op een foto. Ik maak je filmpje hier ook grauw, dus ik ben de meeste maar onvreden hier. Hé? Alles al jet. Maar maak je over vrije van de camera, want ik maak je filmpje ook grauw. Ken het wonen net? Hé, dan vooruit maar? Oké, nou. Hé, dan maar het maar. Hoe gaat het met jou? Maar ik door. Ja? En ben je nou een echte grauwster? Nee. Nee? Nee. Oh, dat niet. Ik ben in die 41 om. Ja, dan ben je toch wel een echte grauwster, toch? Nee, dat wordt net een echte grote. Nee? Nee. Wat ben je nou? Een echte Dat is dat. producer? Ja. Maar wat doe je dan? Hè? Wat doe je dan in grauw? Nou, ik had die om je heen handelt, maar dat werkt niet. Zo, ja, dat ben ik gewoon niet. Ja, dan maak je een kwallen. Dus hij zei, en nog heb ik nog wat. Zo. Ik zei, en toen zijn we, wat is dat? Sinterklaas komt je net tegen Sint-Pieter. Punt uit. Ja, Ja? ja. Ja, dat is een mooie, ja. Ja, hè? Ja, Wie je heid voor strikt in? ja. Hè? Wie je heid voor strikt in? Ja, En dan zit je hier op het bankje, dit is jouw favoriete bankje hier in grauw? ja. Ja? Ja. Je ziet nooit mijn mannen staan. Ja. Nou, daar is me van over. Ben je er niet meer? Ja, ik heb maar over net. Je bent de laatste van zo'n man die hier ooit geweest ziet, maar weer. ja. Die ben al hier, nou ja, wijving dan. Hè? Die ben al je wij. Ja. Dat was leuk. Ja, maar ja, goed, ik bedoel maar, ja. En jij bent als eerste hoor? Ja, Nou ja, dat... en ik zit hier elke dag. Wat wordt er in het wasken dan? Want het wasken daar moet nog wat in. Ja, daar moet wat spul in. Een boekje worden, oorspul, dat moet nog en kennis voor je in Duitsland. Dus dan moet je eerst weer in hoe staan Ja. om het spul erin te doen. Ja. En dan moet je hier weer in de fietsen om het weer aan te Ja, brengen. wij zijn de eerste overlever aan ja, een woordenwarm, we hadden niks meer. Nee. Ja, Nou, eens wat heet het, Frits Koopcentrum of ja, zo? die hebben we al. Ja, een hele belangrijk. Ja, heel belangrijk. Ja. Ja, dat is heel belangrijk. De bewijs maar jou die hebben. En wat veel van grauw? Ja, we hadden een DS-centrum. Ja, een DS-centrum. Ja. Ik maak je een video hoe grauw. Oh, Een video van hoe leuk het je in grauw is. maar voor mij net op een foto zei, die kat wordt op een foto. Die kat, maar die kat, hè? Ken je die kat wel? Die kat. Kat. Zie je wel, een kat hier in grauw, hè? Zie je die kat, hè? Er is een kat. En er zijn dus meerdere katten hier. Ja, Ik vind het 4 kanaal trouwens, want ja, we hebben wel een meter vanzelf, hè? ah, dat maakt hem niks, joh. In het boekenluchtvolk misschien wel Ik word mensen snijden we in de. Oh, we zijn weer gevaccineerd? Ja, Dat is heel even. ja, het is wel even. De eerste prik? Ik boer eerst net, maar Nee. ja, het maakt dan maar. Nee, mooi is net dan. Nou, ik zeg het net van in, want ik ben nooit ziek. Vanaf jou 60 heb ik een keer de griep aan en verder heb ik nooit Ja, ziek niks. werd. Nee. Verzegeld. Ja, maar ja, ik bedoel, maar als je dan die verhalen leren, en dan zeggen ze van ja, dan mag je aan een pasje hebben als je ergens heen wil. Oh ja, Nou ja, en dan mag je niet in te werken. Je hoort, maar kan je die komen. Nee. Nou ja, dan mag het maar. Ja. Daarom heb ik het niet in, als ik het net in. Nee, hè? Nooit minder net er ook al. Nee, ik ben nooit ziek, hè, dus dat scheelt. Zo, dan kom ik uit de Waarden, dus mijn friske sowieso wel. Oh ja, ja, maar ik kom van oorsprong niet uit de Waarden. Maar ik ben hier altijd een wolf. Ja, toch even corrigeerd.
in het broeken van de taal. Ja, hè? Ja, wij gingen door me en he en Ja. wie en sie. Nou, en dat moest je net waan. Nee, wat gebeurt er dan? Nou, dan waren die voort herkend als net Grouwster. Dat je daar moet wat tevoren komen. No? En hoe hadden ze jou nou dan ompraten ken? Want nou Jerk hoor, je zei ze net meer Himis, je zei Nee, al wij. ja. Dus, ja, Nou, ik denk- de rest van de familie, die kwam hier uit Grouw. Van mijn vrouwskant. Ja. Wij kwamen hier van jongs Ja, je af aan dwong. al. Ja. Ze hadden jou dwong om Grausters te praten. Nee, maar je neemt het op lijst door, hè? Ja. Ja. Maar nee, als je de water binnen praat ik vanzelf een woord. Ja, ken je het nog? Oh, jongen. Ja, ja. Ja, wel heiten. Vond je het nog een leuk filmpje? Doe dan toe omheen. En was meer zien, abonneer dan op de Friese Vlogger.